zie ik. Stap het op de vecht, maar ik zie er niet. Zie doe het hippie, die moet doorslaan. Daar wie de politie, het van naar bar. Nou, wij zijn inderdaad van Jitte hier. Deze man, dat is onze gitarist, dit is Wilson. Wilson? Ja. Deze man, dat is onze bassist. Dit is Ronaldo. Oh, dat is mooi. De knapste man van u. Ja. Deze man, ik moet je daar praten, no? Deze man, dat is onze drummer. Dit is, nou, wie wist ik alweer? Roffel. Deze man deugt net, maar dat is wel bekend. Dit is Josse, ik gitarist. En ze zeggen dat ik ben Rederikers, ik jong, ik is wel eens wat. Wist net? Nee. Dit is, Stampa. Rups, hij staan grutnes. Inderdaad. Zo ze vertellen ik dat ons helpen. Ja. Kent u dat skillen? Ja, zeker wel. Ja hoor. Zit het erop? Zo, wij zijn al keer getrouwd, dus als we hier nou alles dus geheimvertelling in, en dan ben je thuis de lul natuurlijk. Ik wist niet dat zijn emotioneel weer. Simpel snijden. Nee, 15 hier weer hier. Oh. Wat voor mensen? Bij zelf, hè? Nou, het ben vooral een bult mensen die zich maar net een bult verstaan hebben, want wij in de regel ik net een bult verstaan. En uw muziek is in principe bagger, dus die meesten zijn in principe hartstikke gek dat ze bij ons komen zullen, zeg maar. Eet smakelijk. Gehakt, hè? Oh ja, gehakt met rekening wel. En dat is zo mooi. Hij had zo mooi je bent. Het is katverrat, hé. En het zit vol mijn kind. Bak, bak, bak. Bak, bak, bak. Bak, bak, bak. En wie zou willen als u mannen? Ja, componeren is, nee, is te hoog gekregen. Combineren. We combineren een nummer. Het was van dat we maken wat klein, we proeven het, is nou goed, keppen we het vet. Ja. Nou, dus in feite is krijg het koortje. Maar opvreten doen we het net. Nee. Dat is, Maar oren, die vreten er weer zelf van. Ja. Dus wat dat betreft. Op zich is het wel een hele leuke combinatie. Als we geen bier hebben, dan ben we minder los. Dus we worden we, als het ook nuchter op het podium staan is, dan dan krijg ik van alles niks. Dus een biertje met er al bij. Ik wie doet denken, wie als vier, op het zich dagen, hier vreemding. Weer dat er alle moois gevoel, of hier weer hier maar horen, hier ben ik daar. Ben ik daar. Op mijn achtste werk hier, hey apart, er is nog meer. Het speeltje weer, nou is compleet. Er hing het ik daar, poeder onder die reet, en ik daar. En ik daar, ja, ik daar. Verrekt, dat is gek. Onder mijn piemel hing het er sek. Wat hebben we? Wat zit er in de pan? Doe mij maar wat. Maar wel. Lekker trouwens. Hij wil meer, hoor. Fred rijden aan de wortels van Zekeraad, dat lust ik niet. Ik ben al een keer even leuk geweest, maar de band zonder banaan. Watsie. Die overkennen voor de Beatles. Heideroosjes. Ja. La Stampa. Asdorp. La Stampa. Rolling Stones, Henk Bauer. En dat las ik. Harry Hazes, Metallica. Ik ben Samuel. Ik deun het. Ik ben Samuel. Ik deun het. Shit. My leg. Shit. My. Shit. Ik ben gek. Best ging je, mijn jongen. Maar ik heb wel, ik ben er om meer erg in een neuk, maar dat hindert verder niet. Maar dat wie appeltje eitje. Humor, volle bak, hij zit wel jongen. Maar direct nemen we een paar piepjes en dan kunnen we weer even jongen. Jetty is er skap kont. Jetty is er mooi, man. Friese muziek is goed, hoor. Gewoon geweldig hè, die band en alles.
Ja, super. Wij komen hier niet vandaan, wij komen uit de polder, uit Flevoland. Dus wij verstaan het niet, maar we vinden het wel hartstikke leuk. Dus die is al voor lul, dus dan krijg je liegen goed. Ik wil al gaan nu dingen aan de broekzakje letten, weet ik veel wat. Dat interesseert dan niet meer, want dan is al voor lul, dus dan krijg je helemaal losgaan. Zo, ik weet hoe mijn meisjes, die horen vrouwen die staan in het dagelijks leven sowieso ik al voor lul, dus dat maakt het helemaal niks uit. Eten? Nog een beetje bier, meer bier in mond. Ja, dat is de crackers uit de muziek, we kennen van niks, kennen we soort nooit. Ja!